Het is altijd 27 graden in Los Angeles. Toch heb je mensen die bontjassen dragen. Deze was van soulzanger Barry White. Maar de verkoop van bont wordt verboden in LA. Dit is mink. Dit is een fitch. Bonthandel Edwards Lowell heeft meer dan 6000 jassen hangen in een donkere, koele kluis. Manager Paul Matsumoto reageert op het besluit van de stad Los Angeles om verkoop van nieuwe jassen te verbieden. You know, we'll still be in business. You know, we're gonna concentrate on the storage and cleaning and repair, which we, you know, preserve the furs. We'll have vintage furs, of course. Zo'n verkoopverbod op bont werd eerder ingevoerd door San Francisco en Hollywood. Los Angeles is de grootste stad die het doet. Dierenrechtenactivisten zijn blij. Every step of producing fur garments is incredibly cruel. And if dogs or cats were the victims, the people involved would be in jail on felony charges. De bonthandelaar vindt dat de dierenlobby doorslaat en dat zijn klanten worden gediscrimineerd. They legalized marijuana, they can sell marijuana now, but they can't sell furs. Yeah, that's kind of strange. It's a matter of choice. If the customer wants furs, they should be able to buy it. This is about bringing our laws into step with our ethics. There is never an excuse for cruelty to animals. Het besluit van de gemeenteraad wordt waarschijnlijk aangevochten bij de rechter. Erik Mouten, RTL Nieuws, Los Angeles.